Wat heeft Willem gisteren gedaan? Hallo allemaal, Dutchies to be. Welkom bij de 4e video over het perfecte en het imperfecte. Er zijn namelijk heel veel dingen die je moet leren over deze twee tijden. En ik heb jullie al verteld hoe je regelmatige werkwoorden vervoegt in deze twee tijden. Ik heb jullie ook al in een andere video geleerd wanneer je nou precies het perfectum en wanneer je het imperfectum gebruikt. En een aantal weken geleden heb ik jullie ook geleerd wanneer je hebben of zijn als hulpwerkwoord gebruikt voor het perfectum. In deze video leer ik jullie hoe je onregelmatige werkwoorden vervoegt. En ik ga een spelletje spelen en jullie 4 voorbeelden laten zien. 2 met regelmatige werkwoorden en 2 met onregelmatige werkwoorden. Willem fietste met zijn broertje naar school. En Willem is met zijn broertje naar school gefietst. Nummer 2. Willem wandelde op het strand. Willem heeft op het strand gewandeld. Nummer 3. Willem waste zijn handen. En Willem heeft zijn handen gewassen. Gewassen. En de laatste. Willem schreef een mooie brief. En Willem heeft een mooie brief geschreven. De eerste 2 werkwoorden, namelijk fietsen en wandelen, die zijn regelmatig. Want we hebben ze met de sexy soft ketchup regel vervoegd. In de video waarin ik jullie leer over de regelmatige werkwoorden, leg ik ook uit wat ik bedoel met sexy soft ketchup. In het kort, als de laatste letter van de stam van het werkwoord een letter heeft of een medeklinker heeft in het woord sexy soft ketchup, dan krijg je een T of een TE of een TEN. In elk geval een T, zoals fiets, ten. En als de laatste letter van de stam niet in sexy soft ketchup zit, dan krijg je een D of DE of DEN. Wandelden. Gewandelde en gefietst. De werkwoorden van 3 en 4 zijn onregelmatig, want je kan zien dat zij niet de regel volgen van sexy soft ketchup. Wassen is in het imperfectum wel waste, maar het voltooid deelwoord is niet met een T. Het is niet gewast. Nee, er staat EN achter. Gewassen. En in nummer 4 is de I van schrijven zelfs helemaal veranderd in een andere letter, in een andere klank, namelijk de E. Schrijven, schreef, geschreven. In deze video ga ik jullie laten zien dat er regelmatigheden zijn binnen de onregelmatige werkwoorden. Er zijn namelijk patronen te ontdekken van de klankwisselingen. En ongeveer 80% van de lijst die ik heb gemaakt, die is in één van deze categorieën te plaatsen. Dus in deze video bespreek ik de 3 meest consistente categorieën, waarin ook de meest frequente werkwoorden voorkomen. De eerste categorie van vandaag is de I, de lange I, die verandert naar een E in het imperfectum en ook een E in het perfectum. En er zijn amper uitzonderingen. De meeste werkwoorden met een lange I zijn onregelmatig. Misschien weet je al dat we ook een korte I hebben. Dat is de EI. Dat is ook een I. En de werkwoorden met die I zijn vaak regelmatig. Frequente werkwoorden met een lange I zijn deze. Begrijpen, blijven, kijken, krijgen, ontbijten,
rijden, snijden, schrijven. Dit zijn de meest frequente, maar er zijn er nog veel meer. En al deze onregelmatige werkwoorden krijgen dus een e in het imperfectum en een e in het voltooid deelwoord van het perfectum. Maar er is alleen één uitzondering, namelijk het onregelmatige werkwoord zijn. Oké, 3 voorbeelden. Ik begrijp de vraag niet. Ik begreep de vraag niet. En ik heb de vraag niet begrepen. Waar blijven jullie nou? Waar bleven jullie nou? Waar zijn jullie al die tijd gebleven? En ontbijten. Ik ontbijt elke dag om 8 uur. Vroeger ontbeet ik elke dag om 7 uur. Maar vandaag heb ik nog niet ontbeten. Je ziet dus elke keer een lange e in het imperfectum, een lange e in het perfectum. En deze eindigen ook allemaal op en. De meeste onregelmatige werkwoorden eindigen op en. De tweede categorie die is extra interessant. Dit zijn werkwoorden die een lange e hebben in de infinitief en ook in de tegenwoordige tijd. En de lange e ook weer in het voltooid deelwoord. Maar in het imperfectum hebben ze soms een a en soms een a. En dit heeft te maken met of het enkelvoud of meervoud is. 4 voorbeelden van frequente werkwoorden zijn eten, geven, lezen en vergeten. De voorbeeldzinnen. Ik eet elke dag. Nee, niet elke dag. Ik eet elke week patat. Niet elke dag. Ik eet elke week patat. En dan. Ik at vroeger 2 keer per week patat. En mijn moeder en ik aten vroeger 2 keer per week patat. Dus ik at, mijn moeder en ik aten. En het perfectum. Vorige week heb ik 3 keer patat gegeten. Dan geven. De vrouw geeft de man 3 kussen. Net als in mijn laatste video. Dan het imperfectum. De vrouw gaf de man 3 kussen. Dus gaf. En de man en de vrouw gaven elkaar 3 kussen. Dus gaf en gaven. En als laatste, de vrouw heeft de man 3 kussen gegeven. Dus weer met een e. De laatste, vergeten. Ik vergeet vaak namen. Vroeger vergat ik niet zo vaak namen. En vroeger vergaten mensen niet zo vaak namen. Dus vergat en vergaten. En dan, oh sorry, ik ben jouw naam vergeten. Er zijn natuurlijk werkwoorden die ook wel een e hebben in de infinitief en die gewoon regelmatig zijn, zoals leven. Maar als je weet dat het een onregelmatig werkwoord is, dan wordt het dus heel vaak een... Wat werd het nou? Een a. Ja, dan wordt het dus heel vaak een a of een a. Als laatste wil ik de categorie bespreken met infinitieven die vaak een e hebben. En de e wordt dan gevolgd door ing, ink of 2 n'en of wat nog meer? Oh ja, of en d. Dus in, ing, ink. Soms ook im. Die daarmee eindigen in de stam. Voorbeelden zijn beginnen, drinken, vinden, zingen. En deze krijgen een o in het imperfectum en in het perfectum. De voorbeelden weer, bijvoorbeeld beginnen. Wij beginnen vandaag om 9 uur. Wij begonnen gisteren om 8 uur. En eergisteren zijn we om 7 uur begonnen. Beginnen, begonnen, begonnen. Drinken. Ik drink vandaag 3 kopjes koffie. 1, 2, 3. Ja. Gisteren dronk ik 4 kopjes koffie. En eergisteren heb ik 5 kopjes koffie gedronken. Dus ik drink, ik dronk, ik heb gedronken. En de laatste vinden. Wat vind je van deze video?
Wat vond je van mijn vorige video? En wanneer heb je mijn kanaal gevonden? Als je wilt, beantwoord deze 3 vragen ook in de reacties. Dus wat vind je van deze video? Wat vond je van mijn vorige video? En wanneer heb je mijn kanaal gevonden? En natuurlijk niet alle werkwoorden met in en ing en ink en in, etc. zijn onregelmatig. Bijvoorbeeld pinnen is niet. Ik pinde. Ik heb gepind. Voordat we stoppen, nog een extra opmerking. Er zijn werkwoorden die echt extra onregelmatig zijn. Want daarbij verandert niet alleen de klinker, maar ook de medeklinker. En je ziet hier dus voorbeelden met de vervoegingen. In elk geval kun je deze dus extra onregelmatig noemen. Ja, maar gelukkig zijn het er niet zoveel. En nog belangrijk, talen veranderen en werkwoorden zijn soms ook in transitie. En woorden van sterk, zwak. Woorden van onregelmatig, regelmatig. En een heel bekend werkwoord is willen. Willen is in transitie. Dus je kan nog steeds de onregelmatige vorm gebruiken, maar ook de nieuwe regelmatige vorm. Bijvoorbeeld, Hanna wil een nieuwe broek kopen. En dan het imperfectum. Hanna wilde een nieuwe broek kopen. Of nog de oude vorm. Hanna wou een nieuwe broek kopen. Je kan wou gebruiken voor het enkelvoud. Maar niet wouden voor het meervoud. Je kan dus wel zeggen de vrouwen wilden broeken kopen, maar niet de vrouwen wouden nieuwe broeken kopen. Nou zijn er dus nog meer werkwoorden en een aantal meer categorieën, alleen zijn die iets minder consistent. Als je die toch wilt leren, dan kun je voor meer informatie op mijn Patreon website kijken voor de lijst, de patronen en oefeningen en de theorie en alles en nog heel veel andere leuke dingen. Ja, oké. Dus de link naar mijn Patreon website vind je ook in de beschrijving. En als laatste nog een kleine opdracht voor hier. Ik geef jullie 2 infinitieven en die mag je allebei op 2 manieren vervoegen. Oké, de eerste is krijgen. Ik, blank, een complimentje van Kim. Ja, in het imperfectum dus. Ik, blank, een complimentje van Kim. En het perfectum, ik heb een complimentje van Kim, blank. En met lezen 3 antwoorden. Ik, blank, gisteren een mooi boek. Wij, blank, gisteren een mooi boek. Dus allebei het imperfectum. En wij hebben gisteren een mooi boek, blank. Dat is dus het perfectum. Oké, dus 5 antwoorden in de reacties. Schrijf ze daar. Wil je nu meer leren over hoe je regelmatige werkwoorden vervoegt met de sexy soft ketchup regel? Of wanneer je het imperfectum of perfectum gebruikt. Of wanneer je hebben of zijn gebruikt. Dan moet je even ook in de beschrijving kijken voor de links naar die video's. En wil je nog meer Nederlands leren met mij? Abonneer je dan op dit kanaal. En geef deze video een like als je hem leuk vond. En dan zie ik jullie weer in de volgende video. Oké, doei!